Meisjes, dames en heren. Dank jullie wel vanavond dat jullie hier deze mooie donkere decemberdag hier wilden zijn. Heel erg mooi. Bijzonder ook dat je, ik weet niet of jullie het van tevoren wisten, hier ook een heleboel mensen verrast. Kijk, maar foto's staan meer in de zaal op een lichtgevend podium. Dat stond er volgens mij niet meer bij. Het stond er wel bij, maar misschien had je er overheen gelezen. Geeft voor de rest ook geen kut. Ik wilde dit graag doen. Het brengt wat problemen met zich mee, wat ik al zei, maar ik denk dat het een bijzondere ervaring is, zoals voor ons als voor jullie. En ik vond het in ieder geval heel fijn. Dat wou ik even zeggen. Het is de laatste, dankjewel, het is de laatste tijd een beetje gekkigheid, want in 2019 kwam er een liedje van mij uit en daarvoor was het allemaal best wel goed met kaartverkoop en dan tegen de tijd dat ik in de zaal bereikte, dan was hij misschien wel uitverkocht of bijna uitverkocht. Nu is het zo, als ik zalen aankondig, dat net zoals vanmiddag, dat het binnen 1,5 minuut is uitverkocht. En dat er meer mensen in de wachtrij staan dan dat er in de zaal kunnen en dat blijft voor mij ongelooflijk. Dan stap ik hier net uit de auto of net van de soundcheck af en hoor ik... Kijk, in 2019 kwam het volgende liedje op 4 binnen in de top 2000. En ik heb niet zo heel veel met lijstjes, maar het is best wel bijzonder als je heel je leven een beetje genegeerd bent in de muziek en dat het dan in één keer iedereen leuk vindt. Dat is een rare gewaarwording en net zoals net, ik heb de soundcheck gehad, we willen gaan eten. En ik hoor dat het niet meer bekend wordt gemaakt. En we staan voor het zoveelste jaar op 2 en dat blijft natuurlijk heel raar. Het blijft natuurlijk heel raar als je ziet waar tussen je staat en dat Elvis en Frank Sinatra, mijn 2 grootste helden, niet eens in de top 10 staan. Dan blijft dat toch, dan is het maar voor wat het wordt. Maar in ieder geval dank jullie wel daarvoor. Wat ook het mooie van het liedje is, ik schreef het eigenlijk vanuit een eerlijke gedachte. Ik dacht dat ik de enige was met veel hoogte- en dieptepunten in mijn leven, maar dat bleek niet zo te zijn. Jullie hadden dat allemaal ook. Of tenminste, dat blijkt uit jullie mails. Want ik schreef het liedje voor mezelf, weet je wel. Die magnolia die in die tuin staat, die staat bij mij in de tuin. Die plantte mijn vader voor mijn moeder, voor haar verjaardag. En dat ding staat nog steeds in bloei op haar verjaardag. Dat is mijn verhaal erbij, maar weet je wel, het is niet meer van mij. Het is van jullie geworden door alle mails, berichten en shit die ik gekregen heb. Als ik in de supermarkt loop, ook aangesproken over of het op iemands begrafenis, bruiloft, op feestje. Ik weet niet, maar het wordt overal voor gebruikt. En ik denk dat dat het allermooiste en het hoogste is wat een songwriter kan behalen. Niet in lijstjes, niet in geld, niet in wat dan ook, maar meer gewoon dat je een liedje schrijft wat aankomt bij de mensen, wat eigenlijk jouw gedachte is. Dus nogmaals, dank jullie wel daarvoor. Het is niet meer voor mij, het is voor jullie geworden. Als je dit nog even wat mooier wil maken vanavond, dan pak je je telefoon, steek even een lampje aan. Vroeger vroeg ik om aanstekers, maar dat mag allemaal niet meer. Dat is niet mogelijk. Als jullie je lampje aansteken, dan komt de rollercoaster. Komt jullie kant op. Dank jullie wel voor vanavond, dames en heren. Het was bijzonder. Ik hoop dat jullie het ook als bijzonder hebben ervaren. Here we go on this roller coaster life we know.
can't do that without. With me in my dreams, she sailed 7 seas. I will try to find a way. You're always there tomorrow. You're always there tomorrow. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and really below. Here we go on this roller coaster life we know. I can't travel all the roads